Mijn naam is Sharon en ik ben 21 jaar oud. Vroeger was ik een heel verlegen meisje. Ik kwam ook wel over alsof alles goed met me ging, maar van binnen zat ik vol haat. Vooral naar mijn ouders toe, naar mijn familieleden. En ik wist eigenlijk niet hoe ik mezelf moest zijn, want in het verleden was ik misbruikt. Ik werd 1 keer misbruikt door een familielid en dat had wel nare gedachten achtergelaten in mijn leven. Ja, ik ging naar school en ja, je voelt je al niet meer jezelf, om het zo te zeggen. Ik wist wel dat er iets niet klopte, maar ik wist nooit hoe ik dat zou moeten uiten naar mijn ouders toe. Want ja, het dagelijkse leven ging gewoon door en ik ging eigenlijk gewoon mee met hoe alles ging. En ik verborg eigenlijk wie ik echt was, dus hoe ik me echt voelde. En dat was heel vervelend, want als ik bijvoorbeeld boos werd of er ging iets niet goed, dan in het begin dan uitte ik het niet. Maar met de tijd dat ik echt ouder werd, begon ik dat ook echt te uiten. Dus men dacht dat ik rustig was en als zij dan een keer iets deden wat ik niet leuk vond, dan liet ik dat wel gelijk zien. Dan kwam gelijk wel naar buiten wat eigenlijk binnen in mij zat en dat was heel veel haat. Ik had heel veel negatieve gevoelens over anderen, maar ook over mezelf. Het kwam zelfs tot een punt dat ik alles wat met de man te maken had, dat ik dat echt wilde vermijden. Of dat ik zelfs dacht van als iemand ooit in mijn buurt komt, dan was ik gelijk heel agressief en dan kon het heel ver gaan. Ik stond zelfs nog bekend als iemand van beter niet bij haar in de buurt komen. Zij heeft echt de neiging om je aan te vallen. Men had al een beeld van mij van dat klopt niet. Dat was echt buiten. En thuis werd er wel liefde gegeven, maar omdat ik zoveel haat had en wrok naar mijn ouders, kon ik dat niet accepteren. Daardoor deed ik mijn ouders juist nog meer pijn, omdat zij het wel echt met mij meenden. Maar ik zorgde ervoor dat niemand zo dichtbij in de buurt kon komen dat zij echt zouden kunnen weten wat in mijn binnenste zat. En ja, het was wel op het moment dat ik mijn ouders toen vertelde wat ik voelde van binnen en wat er met mij was gebeurd in het verleden. En zelfs zo had ik daar geen voldoening in. Ik dacht meer van ik heb het verteld, maar ik voelde me nog steeds niet vrij. Ik had nog steeds een last van binnen. Ik was nog steeds heel erg eenzaam, ondanks dat we familie om ons heen hadden. We hadden vaak feestjes, bijna wekelijks. En zelfs met nieuwjaar hadden we, het was een leuke tijd om het zo te zeggen, maar het was niet oprecht. Als we echt eerlijk naar onszelf zouden kijken, was er alleen maar een leegte van binnen. Iedereen had zo hun eigen dingetjes, eigen probleempjes. En het makkelijkste voor ons was om het te verbergen, om het niet te delen met de ander, maar dat maakte onze situatie juist erger. Omdat we eigenlijk in een huis woonden waarbij we elkaar niet eens kenden. We kenden elkaar om te zien, om avondeten, soms ontbijten, leuk ontbijtje, maar verder kenden we elkaar niet echt. Ik wist niet hoe mijn moeder haar voelde, zij wist niet hoe ik me voelde en zo was het eigenlijk in het gezin. Mijn ouders waren ook gescheiden en dat was voor mij ook heel erg moeilijk, omdat mijn vader was wel echt wel mijn beste vriend en dat werd ineens weggenomen en ik kon daar niet echt mee omgaan. Ik haatte hem zo erg vroeger, omdat ik dacht dat hij mij in de steek had gelaten. En ik nam het hem heel erg kwalijk. En mijn moeder ook. Want ik gaf haar de schuld van al deze dingen. Terwijl zij eigenlijk alles deed om ons te geven wat we nodig hadden. Of dat we niks tekort kwamen. Maar ik kon het niet zo zien. Mijn ogen waren heel slecht. En ik ging ook naar school. Ik had daar veel problemen. Want ik dronk heel veel alcohol. En ik kan zeggen dat ik elke dag dronken naar school kwam. Niemand had het echt door, behalve een paar leraren die mij al wel kenden. Die wisten wel van er klopt iets niet met haar. Van ik ben wel lief, ik kan wel aardig zijn, maar ik zat met heel veel dingen. En het drankprobleem was zo erg dat beter dan de volgende dag dat die mensen mij zouden herkennen van dat is zij. Van zij heeft dat gisteren gedaan, dat maakte mij niet uit. Ik had geen schaamte, om het zo te zeggen. Er waren ook momenten dat ik echt flessen drinken naar mijn kamer meenam en ik ging het gewoon drinken. Op een gegeven moment kon ik het zo goed verbergen dat ik 3 dagen last had van dat alcohol nog in mijn lichaam was, maar niemand wist het. Op een gegeven moment zat ik zo vol dat ik het toen aan mijn familie had verteld van kijk, dit heb ik gedaan. Want ik wilde zo graag uiten wat ik voelde, maar ik durfde niet. Ik was heel erg bang dat ik daardoor
beoordeeld zou worden of dat niemand me zou begrijpen. Terwijl zij juist klaar stonden om mij te begrijpen. Het ergste was dat ik daarna in een depressie raakte. Ik dacht altijd dat ik dingen zag in mijn kamer. Ik dacht altijd dat er aanwezigheden aan het einde van mijn bed waren, maar het was er niet. Het is wat ik dacht. En omdat er ook andere dingen in de familie bezig waren, dacht ik van ik ga dit niet echt delen met iedereen. Want ik wilde niet een last zijn. Ik wilde niet dat mijn problemen ook nog meer verdriet zou brengen aan mijn moeder. Want op de een of andere manier hield ik veel van haar. Maar de haat die ik had, was toch weer daarboven. En dat kon ik niet onderscheiden. Ik wist niet precies van hoe kan ik nou van iemand houden als ik de persoon haat. Ik zat een beetje vast met mezelf wat dat betreft. Daardoor voelde ik me nog eenzamer. Ik had geen zin om naar school te gaan. Als iemand iets deed, dan vocht ik altijd. Mijn moeder kreeg ook altijd belletjes van... Ja, ze wist al van als mijn school belde, dan wist ze al van ja, ik heb iets gedaan. Ik liep altijd met messen rond. Ik plakte zelfs messen aan mijn been. Dat in het geval, dan hoopte ik dat ik zou vallen en dat dat mes dan door mijn been zou gaan. En men wist altijd dat ik deze dingen bij me had. Dus de meesten respecteerden me ook wel daarvoor. Van ja, nee, met haar gaan we niet iets zoeken. Maar aan de andere kant wisten ze ook niet hoe erg mijn probleem was. En op een gegeven moment kwamen ook de zelfmoordgedachten. Bij elke ruzie die ik had, dacht ik van oké, nu ga ik mijn leven ontnemen. Er was zelfs een keer dat ik uit het raam probeerde te springen. En iets hield mij tegen. Ik kon niet springen. En ik wilde iedereen de schuld geven van wat ik aan het doen was. Maar ik had zelf niet eens echt een reden van waarom deed ik dit. Ik was zo prikkelbaar om het zo te zeggen. Ik heb momenten gehad dat ik mezelf wilde wurgen met een riem. En dat ik zelfs pillen had geslikt. En ik herinner mij dat op het moment dat ik dat wilde doen. Ik weet dus of mijn moeder dat zich herinnert. Want dat moment dat ik dat wilde doen, kwam zij naar beneden. En zij vroeg aan mij van wat ben je aan het doen? En het enige wat ik zei van ik heb hoofdpijn. Ik kan me dat heel goed herinneren. Maar op dat moment was ik van plan om een hele hand pillen in te slikken. En dat was voor mij echt van wat ben ik eigenlijk aan het doen? En ja, zo ging ik eigenlijk door. Het was heel moeilijk. Ik had geen vertrouwen meer in de mens. Ik kon mannen niet aankijken, zelfs met leraren. Ik had altijd het gevoel dat zij slechte intenties met mij hadden. Zelfs al waren het goede mensen, ondanks dat ik zo dicht bij hun was er een deel dat ik met niemand wilde delen. Want ik was bang om mensen te verliezen. Want ik was gewend dat men wegging, zoals mijn vader in het begin. Ik was gewend dat de mensen van wie ik hield, dat zij ineens de rug naar ons toe keerden. En dat wilde ik niet. Ik wilde niet dat dit opnieuw zou gebeuren, want onze familie was al klein. En voor mij was niet alleen de familie die thuis was, maar de vrienden van buiten. Dat groepje was ook mijn familie. En toen dat wegviel ik voelde me echt verloren. Ik had echt geen zin meer in het leven. Ik kreeg wel therapie om te praten over mijn problemen, maar dat was echt heel even. En daarna ging ik naar buiten en dan dacht ik weer van oké, dit helpt echt voor geen meter. Ik zocht altijd dingen om er omheen te draaien om niet te gaan. Maar dan moest ik natuurlijk weer gaan. Er waren zelfs momenten dat er mij werd verteld van als jij nu geen hulp gaat zoeken, dan mocht ik een opleiding niet meer volgen. Dus alles viel zeg maar kapot. Alles ging gewoon niet lekker. En ik was degene die op dat moment een keuze moest maken. En het was heel moeilijk. Sharon groeide op als een heel rustig kind. En naarmate van de tijd dan zag ik in haar dat zij dan een gedrag toonde dat niet toleerbaar is. Ze was heel agressief naar mij toe en hoe meer ik haar dan liefde probeerde te geven, des te meer ze mij afstoten. Ze wilde eigenlijk geen band met mij hebben. En ik vroeg me altijd af van waarom, van waar komt haar gedrag?